En hallo allemaal en welkom bij deze nieuwe video waarin ik jullie Chicken Road Gold ga presenteren. Dus zoals gewoonlijk hebben we een kip die de weg moet oversteken met 4 moeilijkheidsgraden. Makkelijk, gemiddeld, moeilijk en hardcore. We gaan beginnen met easy om te zien hoe het eruit ziet. Zoals je kunt zien, elke keer dat we een vakje passeren, verhoogt de vermenigvuldiger. Als we in het midden willen stoppen, kunnen we direct cashen. Hier hebben we $165 opgehaald, zeer effectief. En als het helaas wordt overreden, verliezen we de inzet zoals gewoonlijk. Dus nu gaan we natuurlijk proberen om aan de andere kant van de weg te komen om de maximale vermenigvuldiger te bereiken. Wat je kunt doen op de 4 moeilijkheidsgraden, maar uiteraard hoe hoger de moeilijkheid, hoe moeilijker het is om aan de andere kant te komen. Hier zijn we op makkelijk en het is al niet makkelijk. Dus op hardcore, zoals je je kunt voorstellen, gaan we zien, we gaan een paar pogingen doen. Oh, al 3 keer. Ik ga uitcashen. Het is al zo zeldzaam om zo ver te komen in hardcore. Kijk, hardcore ziet er normaal meer zo uit. 1, 2, 3. Kijk, het is weer finito. Er zijn bepaalde technieken, bijvoorbeeld wachten tot een auto voorbij gaat om er net achteraan te gaan. Kijk, hop, nu, perfect. We wachten een beetje. Oh, we wachten. Oké, hop, en het is goed, dat lukt. En we komen er goed uit, zonder dat je het merkt. Echt, hop, en het lukt weer. En nee, helaas, het werkt niet elke keer, maar het werkt toch redelijk goed. We gaan terug naar easy om veel meer kans te hebben om aan de andere kant te komen. Hè. Als je de hele route wilt doen, dan is het ziet er echt niet goed uit. In hardcore raad ik je aan om op iets lagere moeilijkheidsgraden te spelen. Maar het is toch heel interessant om in hardcore te spelen als je goede pogingen wilt. Dus Chicken Road Gold, natuurlijk een beetje ouderwets, zoals je kunt zien. En we zijn al best ver. We zijn ver weg daar. We zijn ver weg in werkelijkheid. 4, 5. We zien het einde. We komen aan het einde. Hebben we nog 3 vakjes te gaan. Het is goed. We gaan de techniek gebruiken zodat de auto erdoor kan zo. En nee, het werkte niet. Maar we hebben het einde gezien. Kom op, nog 1 keer een paar pogingen en we zullen zien of we het einde kunnen bereiken. Hop, en het allerlaatste vakje, gaat het lukken? Nee, helaas. Misschien dat jullie, als jullie het spel zelf proberen, wel tot het einde komen. Ik denk dat ik jullie het zelf ga laten proberen, natuurlijk. Als je het spel wilt testen, vergeet dan niet de link in de beschrijving en in de opmerkingen van de video te volgen. Deze brengt je naar een gecertificeerd casino met een uitstekende welkomstbonus, waarmee je het spel comfortabel en veilig kunt testen. Uiteraard, als je het test, wens ik je veel geluk en tot snel voor nieuwe video's.